we all want. Thank you. Thank you. Meneer Roemer. Ja, heer Cairo, u verwacht exacte getallen. Dat, ja, luistert u, dat is natuurlijk een moeilijk vakgebied, maar allereerst het volgende, want u had het ook over one digit inflation. Kijk, ik maakte net een vergelijking, net een metafoor over bloeddruk. Hè? Dus je gaat hem omlaag brengen en dan als alles goed gaat en je gaat je leven verbeteren, zal ik maar zeggen, dan ga je praten over het stabiliseren van je goede level. Dat is het ultieme doel, ja. De centrale bank, dat is ook het mandaat dat de centrale bank heeft en dat is verankerd in de nieuwe bankwet. Dat traject dat we dus nu afzetten of uitzetten is, zoals ik u zeg, vergelijkbaar met wat ik u als metafoor meegaf met bloeddruk, is dat die omlaag moet. En dan is de vraag van u, ja, maar hoe ver verwachten jullie dat die daar is en daarna dat we hem kunnen brengen? Ja, u zei one digit en dat is vanzelfsprekend om te komen op stabiliteit, prijsstabiliteit. Allereerst, u weet dat de centrale bank het beleid dat we voeren beïnvloedt voor grote mate per saldo de inflatie. Maar het is niet alleen de centrale bank het beleid waardoor de inflatie ontstaat. Laten we niet al te technisch hierover zijn, maar uiteraard is een belangrijk deel van het beleid van de centrale bank per saldo daarop gericht. Die stabiele koersen zijn natuurlijk daar ook onderdeel van. Voor, ik ga refereren, want anders gaat u een band terugdraaien van een vorige meeting die we hier hadden. Toen kwam het al aan de orde en toen zaten we met een projectie onder de 40 procent. Dus van de vorige 53 komen we onder de 40. U begrijpt dat iedere keer als er weer wijzigingen zijn, zowel in ons eigen land als ook extern, buiten Suriname, beïnvloedt dit uiteraard de projecties. De projectie die we nu hebben, die maken we op basis van vooronderstellingen van de inflatie, maandinflatie, die nog de komende, is het tellen, de 3 maanden, ja, er nog moet zijn. Dus die vooronderstellingen worden meegenomen. En dan zouden we ergens, zeg maar, rond de 40 de verwachtingen kunnen zijn. Als de inflatie van de komende maanden weer wat lager is, dan kan het navenant ook wat lager zijn. Voor 2024, ook weer op basis van de voorlopige data, want daar ontstaan, laten we daar duidelijk in zijn, veranderingen in. Zowel in overheidsbudget, het verhaal weet u van subsidies, de impact daarvan en zo kunnen we doorgaan met andere elementen die niet helemaal voorzienbaar zijn op dit moment, maar de projectie getalsmatig die we nu voorlopig aanhouden is ergens rond de 20 of lager. Dat is op basis van de vooronderstellingen die ons op dit moment bekend zijn. En daarom zeggen we dus ook, als u gaat kijken naar de afgelopen 3 jaren, komend van 60 zoveel en dan zaten we op 50, maar je weet dat het IMF-programma was toen ook stilgelegd. Dus toen gingen we naar 50, nu maken we de stap weer naar onderen en daarom hoort u iedereen, ook de leiding van de IMF, zeggen, it's going down, dat is, en we zien die stabiliteit van de koersen en dat gaat dus verder moeten gaan. Ik hoop, zoals ik zeg, dat we het komend jaar dus inderdaad onder die 20 komen, dan is die sprong naar beneden groter, om dan in 25 eigenlijk toch wat dichterbij te komen, wat u hebt aangegeven, one digit. Dank u wel, governor.